Er is heel wat te beleven de aankomende weken. En echt inderdaad, want inderdaad, je hebt sneeuwen, zit inderdaad eigenlijk weer volop in het rand van indrukwekkende vrachtwegen. Gezelligheid en inderdaad op een 14e editie van het Drukfestival Bedaard. Een van de hoogtepunten, dat is de truckrun. Ja, dit alle jaren zwaar het voor mooie en bijzondere momenten voor deelnemers en publiek. Maar ja, wat is de truckrun precies? Hoe gaan de herinneringen en wat voor festiviteiten zitten er meer op het programma? Dat jaren van Auke Spieksma, van Dirk Visser en Yvonne Visser. Dat klopt het, hè? Nou, we gaan eerst even naar Auke daar. De man die helemaal achter ons zit, maar misschien als organisatie doen we het mij al natuurlijk. Auke, hè? 4 keer hier. Dat is een skoft. Ja, ik dacht dat bedoelde dat ik zo hard weet, maar dat is er net. Nee, want dat is hoe de zondag. Ja. Ja, nee, ik weet alles ook. Ja. Nee, maar 4 keer hier, wat maakt het deze Drukfestival van Bedaard nou zo iets speciaals dat er al 4 keer hier achter Quadron is? Ja, dat weten wij eigenlijk zelf ook net. Het begint zo te leven hier, en vooral hier in het noorden. Maar de gezelligheid denk ik. En dat ronritje even, het is... ik zou het net weten. Nee. Dus het is gewoon een samenkomst van eigenlijk al die mensen. Het is eigenlijk een happening. Ja. Maar kun je het zien als de reunie, Dirk? Zoiets? Ja, ik van het Engels Koffie, dat ik een transportbedrijf, dat ik dan een beetje een heerlijke feestjes zeg. Ja, maar had kind Dirk graag een beetje in de microfoon praten? Oh, sorry. Het is het samenwerken met mooie chauffeurs, mooie vrijwilligers, sponsoren, ja. Alles mannenkoor, voor de band, van alles het man. Ja. Ja, dus er is heel wat van een maar nu ben ik heel nieuwsgierig Yvonne. Wat voor trucks komt er al? Ja? Als orde, neeën, antieke, weet ik veel wat. Er komen nieuwe trucks. Natuurlijk allerlei verschillende merken. En we hebben de oldtimers, die doen ik nog mee. En die ben dan meer dan 24 jaar oud. En dat maakt ze als een oldtimer. Dan maakt ze als oldtimer mij van. En ben die auto's, ben die echt altijd al bij je in Westen Auke, die oldtimers? Ja, de oldtimers zijn eigenlijk wel wat een vers groepje, hè, want daar zit de wereld net meer vol mee. Maar ze komen echt, gewoon in Waddinxveen. Zo Auke krijgt een beetje een voorbeeld. Maar dat is wel wat een vers ploegje, eigenlijk, die oldtimers. Maar die truckers, daar vecht hij zo om in Bedaard te komen. Ja, daar geweest, maar dat is gewoon zo. De mij maar een bepaald aantal komen dan Dirk, ja? Ja. Nou, we hebben een maximaal, dat komt eigenlijk door de Roemred. Die kennen het meer als die goed 250 auto's hebben. Want ons wordt het gaan uitgestrekt stek op het dik. Dat ging gewoon uit. Nee, maar daar stel ik een vergunning voor verliezen worden, maar dan tegen alles onvrede natuurlijk. Ja. Politie moet op tegen werden, brandweer, weet ik veel wat. Ja. Dus daar heb ik een hele organisatie achter om dat te krijgen hiervoor, hè? Ja, dat klopt. Maar zeker bij de gemeente, maar vergunningen onvreden. En het is best een organisatie om die hele rondrit te plannen. En de route van elkaar te krijgen. En dan maakt ze echt alle keer nog weer om op het veld. Dus dat is best wel een ding. Ja, want hoeveel tijd zit er nog in om zoiets te organiseren nou? Ik denk dat ik wel hier bezig ben te praktiseren. Maar ik ben de eerste die het helemaal onstuur is of zo. Maar we zijn sowieso een dik jaar hier ben we fanatiek mee ondergaan. Juist. Zit ze zo stoer de microfoon even een beetje meer naar want de luisteraars die denken van wie jaren wel of wie jaren net zo. Dus het moet een beetje duidelijker echt voor de luisteraars. Ja. Want ze moeten natuurlijk wel weten waar ze heen moeten, hè? Ja, ze moeten naar Bedaard. Ze moeten naar Bedaard, ja. Maar hoeveel trucks ben er dan? Ja, er komen een 250 gewone trucks, om zo maar te zeggen. En een 30, 40 oldtimers. En er zitten nou wat speciale auto's bij die komen. En die rondrit daarin wat krijgt toe. Het probleem is de beziekers van de eilanden. Die moeten niet hoger. En als wij die toer doen, dan de laatste staan nog bij ons op het loon. Dan staat de eerste al bij allemaal een grote dik. En als dat één keer de grote dik opgaat, dan kunnen ze er nooit weer omheen.
Juist. En dan komen ze te let van de boord en dan voor de garage. Veiligheidsmaatregelen neem maar op. Dat moet oerlijk rekening houden we natuurlijk. Hè? Ja, er zijn 16 verkeersregelaars op brommers, op motors en met auto's die het hele comfort begeleiden. Dat is binnen al wat. Ja, en dat zijn alle hier officiële. Het is een bedrijf. Nou ja, en dat kost een cent. Maar je hebt door die truckfestival maar eigenlijk allemaal nog, toch? Nee. Het kost toch niks, hou je het zien willen? Maar die zijn wel, nee. Oh, mij wel wat, denk ik. Ja, de trucks die moeten wat betalen. Ja. Maar bezoekers is alles, nou net alles gratis, de intree is gratis. En, dus. Ja, want ik had hier de truckrun. Wat mag ik daarbij voorstellen? Nou. Ja, dat is echt een rondrit. Mooi die auto's. Die mooi rijden. En mag ik het zeggen? Nou, de truckrun is eigenlijk echt het comfortrijden. Oh, Ja, oké. Het is hetzelfde. Gewoon eigenlijk hetzelfde, maar Ja. dat juist wel impressie gewoon meestal hoeveel mooie trucks hadden binnen. Ja. En je kent mooie foto's maken voor onderwijs, neem maar op. Nou houdt het natuurlijk over oude auto's, een beetje neer, maar de jeugd die is natuurlijk kijk op het spullen, nee. Ja, zeker. Ja. En binnen dergelijke dingen van de wanneer Er is voor de jeugd hebben we wel van alles te doen. Er is een springkussen, wagen met kraantjes. En er is ze kunnen tattoos zetten laten. Dus ze kunnen... Echte tattoos? Ja, nou, net echte tattoos. Oké. Maar ik denk net dat de Heiten en hem dat leuk vinden. Nee, maar er wel is mijn een- vrachtauto erop, denk ik. Ik denk het haast wel, ja. Juist, ja, Maar er is ja. wel echt genoeg voor de jeugd te doen. Ja. En waar moet er dan heen, Dirk? Nou, inderdaad. Uiteraard. Op Hikader Dik. We hebben een stuk lommen van Boer. Mooie broeken. Dus niet ook het industrieterrein. Ja. Dus, Vlak bij de dit molen. is eigenlijk heel makkelijk te vinden. Ja. Nog zit ouders zitten we, die zitten al druk in tenzen. Die man is al wat druk bezig natuurlijk, misschien wel met Maar de ik horen wil hier. daar aan het afbreken. Maar, Oh ja, nee, dat zag je bij net, hè? Want Nee. het opbreken, of het opbouwen eerder misschien al, want je begint eigenlijk al de vredes. De jongetje, hè? ja, dan komen de eerste trucks al inreden, als het goed is. Want daar ben ik gewoon die actie daar. En dan hebben we wat een optreden in de tent. En gratis trouwens om daar te komen voor iedereen. En dan zetten wij de boel vast klaar. Dan komen de standhouders, sommigen die met trucks komen. En dan beginnen we op te bouwen, ja. Maar we zijn de hele week al bezig, hè. We zijn nu al bezig. Ja, wel hier van tevoren, want dat denk ik. Ja. En want er zit heel petit natuurlijk om Australië. Ja. Maar de meesten willen graag waarom komen met hun truck. En dat is natuurlijk mooi. Ja, dat is hartstikke mooi. Nog één keer het adres. Waar is de hindermatten, Dirk? Hikader Dik. In Bedaard. Bedaard. Ja. Nou ja, ik zou zeggen van had ze daar trucks zien, ze lijkt een tender staan, dus daar moet de meesten heen. Ja. Ja. Mike, dank je voor alles wat je mee zijn. Nou, ik van je tijd natuurlijk, want als organisatie ben je uren mee bezig. Het zult je echt nog drukken dat je weer van hem het hele weekend nog een mals kleren krijgen. 20 juni is de aantrap. Het was 20 juni is het hele festival voor jong en oud. Mijn muziek, neem maar op. Tiger bij tiger en ik wens je hem een succes daar. En op naar de 5 keer ook, hè? Dat doen we. Oké. En bedankt Ja. voor de aandacht. Graag Ja. hier.